Hoi, wij zijn Spectrum en vandaag willen jullie wat vertellen over hoe wij onze nieuwe aandrijving hebben ontwikkeld. Dit is dan onze nieuwe aandrijving. Zoals het woord het al zegt, dit drijft dus de boot aan. We hebben hem ontworpen zodat hij zo klein en efficiënt mogelijk is. Hier zien we dat noemen we de schroef of de propeller. Deze verplaatst het water en daarmee kan de boot vooruit. Dan hebben we hier achter de schroef zit een metalen gedeelte. Dit metalen gedeelte daar zit voorin een vertragingsbak. Deze die vertraagt het toerental van de motor naar een optimaal toerental voor de schroef. Zodat we optimaal efficiëntie hebben daarmee. En daarachter, zoals ik ook al een beetje had verklapt, zit dan de motor. Een heel belangrijk onderdeel. Nou, net alles, dat wordt dan eigenlijk bij elkaar gehouden door dit stukje hier zo. Nou, dit is een volledig uit koolstofvezel vervaardigd deel. En dat houdt eigenlijk alles bij elkaar. Nou, dit is dan ons nieuwe staartstuk, zoals ik eerder zei. Ons oude staartstuk die was veel minder goed. Daar hadden we veel problemen mee. Een ervan was bijvoorbeeld dat hij totaal niet waterdicht was. Het was echt heel lastig om uit elkaar te halen. En overal was hij ook veel minder efficiënt dan deze. Dat zijn eigenlijk best wel de dingen die we daarmee kunnen verbeteren. En deze is natuurlijk ook nog een stuk kleiner en lichter. Dat is natuurlijk ook gewenst als je een race wil winnen.